Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Cultuur TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. Datum van vandaag is maandag 8 juni 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. Tip pakt 2 mensenhandelverdachten op na ontsnapping. De afdeling Trafficking in Persons heeft in samenwerking met de CIU en de Drone Unit van het Korps Politie Suriname 2 verdachten aangehouden en in een verzekering gesteld. Het gaat om een Cubaanse man met initialen HL en een Surinaamse vrouw met initialen CJ. De zaak kwam aan het licht dat de slachtoffer van mensenhandel op dinsdag 2 juni wist te ontsnappen en zich meldde bij de afdeling TEP. Uit het onderzoek bleek dat het slachtoffer onder valse voorwendsdelen naar Suriname is gebracht. Eenmaal in het land werd zij gedwongen om in de prostitutie te werken, onder meer in nachtclubs en in een bordeeltent in het binnenland. Onderwijs binnenland Suriname blijft speerpunt ondanks personeelstekorten. Het verbeteren van onderwijsvoorzieningen in het binnenland blijft een van de belangrijkste speerpunten van het onderwijsbeleid voor het komende schooljaar. Dat zegt onderwijsminister Dirk Curry. De minister erkent dat veel scholen in tribale en inheemse gebieden kampen met achterstallig onderhoud, een tekort aan leerkrachten en beperkte voorzieningen. De discussie hierover leidde opnieuw op na een melding over een school in Palomeo, waar slechts 2 leerkrachten beschikbaar zijn voor de volledige leerlingenpopulatie. Volgens Curry is het probleem niet nieuw en niet beperkt tot één. In verschillende delen van het binnenland blijft het vinden en behouden van gekwalificeerde leerkrachten een grote uitdaging. Voor mij zijn er 2 belangrijke uitgangspunten. We mogen niemand achterlaten en onderwijs moet voor iedereen toegankelijk zijn, aldus de minister. Staatsbezoek levert Suriname ruim $500 miljoen aan toezeggingen op. Het staatsbezoek van Suriname aan Brazilië en de Dominicaanse Republiek heeft geleid tot de verdieping van de relatie en toezeggingen die samen goed zijn voor ruim $500 miljoen. Dat zei president Jennifer Simons vrijdag tijdens een persconferentie. Volgens de president levert het staatsbezoek niet alleen directe toezeggingen op, maar zal Suriname op de langere termijn ook andere voordelen hebben. De reis heeft dus minder dan dat gekost, aldus het staatshoofd. Minister Melvin Bouva gaf aan dat de delegatie bewust klein en functioneel was ingericht. Volgens hem waren 5 ministeries betrokken bij het staatsbezoek. Sumoharjo benadrukte: regering Simons nog niet klaar met oplossen problemen. PL-voorzitter Paul Sumoharjo erkent dat de regering Simons na bijna een jaar bestuur nog niet alle problemen in het land heeft kunnen oplossen. Volgens hem kampt de samenleving nog steeds met hoge prijzen, verkeersdrukte en andere maatschappelijke uitdagingen. Toch stelt hij dat er volgens zijn partij wordt gewerkt aan verbetering. 100% tevreden zijn we niet, maar we zijn bezig. Dingen zijn duur, er zijn files en er zijn veel problemen. Maar we blijven niet stilzitten. Deze regering Simons heeft hard gewerkt om het beter te maken voor Suriname, zei Sumoharjo tijdens een persconferentie. De PL-voorzitter presenteerde daarbij een reeks plannen waarmee de partij de komende periode dichter bij de samenleving wil staan. Forwards verrast Robin Hood. Forwards heeft zaterdag voor een grote verrassing gezorgd door als eerste ploeg dit seizoen van Robin Hood te winnen. In de kwartfinale van de bekercompetitie van de Surinaamse Voetbalbond trok Forwards met 1-0 aan het langste eind en verzekerde zich daarmee van een plaats in de halve finale. Robin Hood verscheen met enigszins gewijzigde opstelling aan de aftrap. Dimitrio Andro, Alerio Belfort, Alan da Costa, Don Tuur en Rafael Zeiler werden niet opgeroepen voor het duel. Daardoor kreeg de jonge Darrell Seipenhoff een basisplaats. Seipenhoff liet eerder al van zich spreken door te scoren in de finale van de Suriname Major League tegen Brokkie. Forwards trad daarentegen met zijn sterkste formatie aan.
In de eerste helft hielden beide ploegen elkaar echter in evenwicht en bleven doelpunten uit.